Raakgeschoten.nl, omdat videografie niet duur hoeft te zijn. Stop. Dit je wel ja. Ja. Hallo, even de aandacht alsjeblieft. Van harte welkom op deze persconferentie. Links van jeugdminister Milan en rechts Hofra Jesse hebben we samen trainingen gedaan buiten. Ging goed.
In principe was het, ging het hier en daar een aanwijzing van beide assistenten is het prima verlopen. Voor de heer Krijwinkel natuurlijk. Elk voordeel hebben zijn nadeel. Het nadeel is in principe dat als je de naam uitspreekt, dat je dus in principe hetzelfde is als de naam van de prins van Beek. Het voordeel ervan is wel dat je dat met een F schrijft en dit is dus de Duitse variant. Dus in principe het Duitse staat er als Kerkrade. En dat het toch in principe een totaal andere naam is. En daar ben ik persoonlijk wel erg blij op. Nee, dan krijg ik iets anders door. Ja, dat is duidelijk. Dat is Frank de Boer. Ja, ik vind het wel een beetje gek dat de burgemeester van Beek, dat die van Kerkrade is. Dan zit je in de Noorderstadion en dan, ja, dat vind ik heel raar. Dieners. Rinus Michels, succescoach uit 1988. In principe, weet je, Ralf Krijwinkel stelt niet zoveel voor. Want als je nooit Europees kampioen bent geweest, heb je in principe geen recht voor spreken.